Dag lieve kijkers, welkom bij een nieuwe aflevering van Urbex Explore. Vandaag zijn we in België bij een verlaten zwembad slash club. Zoals jullie kunnen zien, hier binnen moet het zijn. We hebben doorgekregen dat we via achter naar binnen kunnen komen. Dus we gaan jullie meenemen en we gaan hopen dat we binnen kunnen komen. Lekker weertje, mannen. Ja, het lukt wel. Bitter als vorig weekend. Ja, dat zeker. Zo. Camera ja, gelukkig zijn we vandaag nog niet vies geworden, hè? Door het moeras. Het valt niet mee. Ja. Klein beetje maar. Ach ja, hoort erbij, hè? Ja, dat hoort erbij. Niet dat hier. Dat is niet in gebruik. Dat is geen Urbex. Dit deel is niet in gebruik. Kijk, die achter, dit denkt achter. Hè? Nou, die staat toch al op. Oh nee. Oh, jawel. Ja, de hele grote hek staat ook open. Oh, wat zal hier gestaan hebben, maat? Dat is groot. Ik denk iets van vrachtwagens of zo te stallen. Vrachtwagens of zo, ja? Ja. Benieuwd. Oh, een hele grote poort, ja, in ieder geval. Kan die open? Ja, die kan wel open. Oh, ja, die kan open. Oh, we hebben sowieso al een ingang, denk ik. Even allemaal wat dicht zetten. En dan staat een bar maar in. Wel? Een bar? Hier kun je die tap zien. Ik zie net twee taps hoor, door dat spleetje. En hier liggen al die glazen. Ik weet niet of jullie het zien. Maar er staat in ieder geval nog een bar. En wat is dat deur hier? Oh, hier is het glas. Let maar op. Wat voor op hier? Wat is er? Oh, hier boven. Nee, maar het ligt veel. Oh, helemaal van boven, overal. Je bent toch een dalje binnen geweest dan? Ja, een beetje. Een stijg. Allemaal dicht? Ja. Die ook, die ook wel. FC de stoempjes. Okay. Nou, we hebben nog een andere kant. Ja, we hebben een kant waar dat een zwembad zit. Er staat nu inderdaad genoeg daarachter, ja. Oh, ik kan hier door het hek heen. Kom Davy. Hier is dit een gat in de muur. Er staat nog van alles. Ja. Hier liggen die rieten schermen nog. Je wilt tegen de hek aan zitten, hè? TV. Ik denk bij het zwembad, want je hebt hier ook nog een zwembad hierachter. Ja. Maar je zet hem nog gewoon vol. Vol water? Ja, oh ja, gek. Nou, de koperdieven die zijn hier ook aan de gang geweest. Ja. Dat heb je helaas bij elke locatie, hè? Ja. Maar toch, gaan we nog niet alles meegenomen. Ik denk dat het vlug is gedaan. Ja, denk ik ook wel. Je zit ook midden in een woonwijk, hè? Ja. Ja, dat is ook goed uitgekomen met kieken. Alles eruit geknipt. Ja. Ik hoor hier beweging. Hallo, jongens. Nee, kapot man. Gek. Hier ligt vet of zo op je oor. Ja. En druppels. Vies vet of zo, ja. Oh, een zwembad met een buitenbar. Oh shit. Oh, yo. Wow. Dit is een wc, hoor. Een groot zwembad, hè? Koelkastjes. Vrieskasten. Wow, vrieskasten. Ja. Drie stuks. Dat is een vaatwasser geweest zo. Die op de pallet staat. Glazenwasser denk ik. En de wc's. Of
omkleedhokjes. Denk omkleedhokjes. Omkleedhokjes, denk ik, ja. Ik denk ook. Oh, het dak is hier al bijna ingestort. Die is goed bezig met instorten, ja. Maar kijk dan mensen, hoe groot het zwembad. Bijna te lopen. Dat is toch zonde. Het is een behoorlijk zwembad geweest. En nu nog diep. Ja. Nou mensen, wie komt er op mijn zwemfeestje? Hey, hier. Oh nee, dit lijkt wel. Ja, daar, daar. Die is wel smal. Ja, en voor daar zit een hek voor inderdaad. Oh, dat was die deur ook. Hier was de bar, voor buiten bij het zwembad. Zie je een open deur? Ja, ik weet niet verder. Oh, daar in de hoek, ja. Oh, daar is niks. Dicht niet. Oh, jawel, zit wel. Jawel. Jawel. Ja, opening. Pa. Ik denk dat ik in gebruik was. Ik denk ook wel. Als je zo zat, bij het bouwtje. Moet je je voorstellen dat hier allemaal waarschijnlijk ook al nog stoeltjes in zullen stonden. Ja, de strandbedjes. Strandbedjes, ja. Hier chillen ze nog elke avond. Even kijken hoeveel vapes daar hier liggen. Ja, nee, hier chillen ze, ja. Hier chillen ze elke avond waarschijnlijk. Niks slopen, stelen. Er eentje flink gebloeid naar poepen. Hey, kijk eens, de regels. Zo. Niks slopen, stelen, lege flessen. Oh joh, de rest kan ik niet lezen. Dispo. Dispo op vensterbank. Schrijf iets leuks op de muur en deur. Nee, dat doen we niet mee, joh. Sorry. We gaan niet. Wat is hier om een nepbloed? Dit is het slot. Zo aardig, of niet? Ik maak met sleutel. Dat ga ik niet, we hebben zo vaak geprobeerd en het niet meer gebeurt. Het is helemaal een enge wc ook, hè? Eentje al hard gepoept, kijk maar. Ja. Zo. Ik denk dat je ook niet meer leeft aan. Oeh, maar. Wow. Nou ja, hier hebben ze echt zo poepen. Nou, dat hoor ik niet zien. Ik denk de kijkers ook niet, toch? Nou, niet gepoept. We hebben hier in ieder geval een ingang. Zo, hier is donker. Hallo. Yo. Ik pak even een lampje mee. Doe maar. Ja jongens, dus, we hebben een opening gevonden. We gaan nu het gebouw verkennen. We gaan kijken wat we allemaal vinden. Ik ben heel erg benieuwd. Het is hier wel direct donker. Dat is meestal. Zie je eens. Dan zie je de trap. Kun je naar boven? Ja, dat is wel iets, hè? Kijken. Kijk uit, hè. Het is wel een boom. Dat is niet een trap. Nee, dat is geen trap, nee. Dat is een stalen gek. Hoe zit het? Hoe dak valt op iemand? Ik denk ook niet dat er iets voor is. Op bergruimte of zo, ja. Nee. Volgens mij is het hier wel groot geweest. Het is ook gewoon echt een club in. Ja, dit was een koelcel. Ja, dat is gek. Dat is een plaat te zien. Ja, maar. En wat een piepje. Ja. Oh, een dik piepje, hè. Ik ben benieuwd. Hier stonden dus al drank en hapjes. Oh, vandaar misschien dan buiten die vrachtwagenplaats. Ja. Dat vanuit daar al het drankje en eten is waar we naar binnen kwamen. Oh, je moet een kijk hier, maat. Oh, dit is volgens mij echt een. Oh, hier allemaal buizen nog. Geelbuizen. Ik moet er maar niet aan raken trouwens, dat knap hier. Die hebben ze hier uitgehaald. Moet hier wel oppassen met de lamp, denk ik. Ja, dat denk ik ook wel. Maar jij hebt niet nodig. Krijg je wel een beetje time-out gevoelens? Ja, time-out in gamers. Ja. Ja. Ik weet niet waarom, maar dat kan een beetje. Ja, zoals jullie kunnen zien, is er een winkel tegenover en daar lopen ook mensen. Een bowlingbaan. Oh, een bowlingbaan. Een bowlingbaan en fitness. Wow. De meeste is helaas uitgesloopt. Maar het is echt wel leuk om hier zo een keer rondgelopen te hebben hoor. Best interessant, dit is echt de urbex, hè? Gewoon echt vergallen, verlaten. Ja, dit is echt urbex, ja. Niks meer van over, hè? Ah, nog een stoel, we hebben nog een stoel. Is toch bijna net zo groot geweest als Time Out, hè? Een stoeltje, ja, dit is echt nog groot geweest. Oh, kijk, hier is een groot. Oh,
heb je wel doorgekregen dat we hier moeten opletten voor een gat ergens bij een lift. Er was iemand ook al bijna erin volgens. Ja, zo'n zakje of zo. Meerdere verdiepingen, hè? Ja. Oh, hier nog eentje naar boven dan. Ja, je doet dat niet goed. Ja, maar je stond gewoon te dansen. Hier stond jij DJ. Ja, hier stond de DJ inderdaad, ja. Oh, dit lijkt me echt een gezellige. Ik denk dat het nog groter is. Kijk, want daarboven, de muur, dat is nieuw. Ja, dat is waar die nieuwbouw nou zit. Dus of ja, waar wat er geen gebruik is, denk ik. Ja. Ja, hebben ze gewoon opgesplitst, ja. Twee stuks. Ene kant, andere kant. Twee verschillende bedrijven misschien. Ja, dit is nog niet. Dit is nog gewoon plaat, dus dit zal nog niet opgekocht zijn. Ja, dat is heel goed, dat is zoiets raar, dat je zoiets dan laat liggen, hè. Ja, als je de cent hebt. We zijn het ook helemaal gestript, dus ik denk dat ze toch wel iets mee gaan doen. Nee, we doen dat dan. Over een brug heen. Zo, zou je er niet veel dronken mensen hier overheen hebben vallen ofzo? Nou, ik denk dat er vroeger wel een grote hek zat. Ja? Ja? Ja. Zeg, ik hier wel die trap die zelf op de pot. Nee. Zo oud en vergaan is het hier. Wow. Kijk dan hier. Wat een ruimte. Dat was echt mega groot. Ja, stond je dan een drankje te drinken. Echt hè? Echt dat je nooit gevoel is, ja. Mijn jongere jaren. Nou, wat niet? Ja mensen, hier stond je dan. Kijk, dat je boven ook wel ergens een bar. Oké, dat is ook niet echt. Uitkijken, want hier kunnen ze mij zo zien staan, denk ik. Kijk, daar zit ook al iemand. Ik denk niet dat mensen het leuk vinden als ze hier binnen zijn. Die deuren zijn gewoon open. Die deuren open, ja? Oh ja, kijk, er zitten mensen buiten. Dat mag ik wel, want dan kan je gewoon van het dak afvallen. Dan zie je ook. Ja, dat is een afstand. Voor zo zit hier best een gat. Dat is wel flink. En hier heb je ook een gat, maar dat is wel afgezet. Oh, ja. Ik denk dat die kijker die ons heeft verteld, dat ze dit gaat doen. Denk ik. Maar goed, dat is daar afgezet. Ja, dat moet recent gedaan, toch? Ja, maar dit ook al. Niet echt oud. Nee, dat lijkt net of daar nog wel een beetje. Ja, vrij nieuw inderdaad, ja. Dat is wel goed. Altijd beter als ze niks, hè. Dat is ook fijn voor onszelf nu, hè. Ja, daarom. Ja, dit was van de club. Alles is gestript, maar je moet je even beelding maar bedenken waarover het stond natuurlijk. Kijk, misschien was dat een plekje daar zo waar mensen konden zitten of zo. VIP-tafel. Zou kunnen. Ja, volgens mij had hier wel een hek gestaan of zo, ja. Ja, dat heeft wel een hek staan. Ja, dat die rand. Ja. Het er gaat in de zijkant. Ja. Ja, misschien is het toch hier al een liedje. Ja, dat zou ook niks kunnen. Ja. Misschien kan ik hier wel foto's van vroeger van zo kunnen. Ja, dat ben ik ook benieuwd. Als ik kan binnenkomen, is nu in beeld. Dat ben ik ook benieuwd naar. Nee, maar niet daar, ook daar. Zo. De trap. Helemaal gestript, hè. Ja. Hier is echt niks meer van over, hè? Nee. Je gaat alleen nog maar in beeld hoe het is geweest hier. Maar het is wel echt urbex in principe. Ja, dit is echt urbex, ja. Kan hier altijd huizen vol met spullen zijn. Kijk, dit is ook recent hout. Dit is wel mooi nieuw hout. Ja, dit is echt nieuw hout. Ja, inderdaad, ja. Deurgebouw keert. Dit wil ook niet heel lang moeten blijven hier zo. Nee, ik denk het ook niet meer. We hebben het denk ik ook wel gezien hier, hè? Ja. Ja, dat is wel mooi. Ja, precies, mensen.
deurtjes weg, mensen, want er staat hier een auto naast het gebouw. Het is altijd beter als we gewoon maar daar blijven staan, natuurlijk. Ik denk hier een keer. Ja. Ah, we willen niet gepakt worden. Ja, we willen niet gepakt worden. Liever niet. Ook al doen we naar onze mening niet verkeerd. We filmen alleen maar, omdat dat onze hobby is. Maar ja, de kans zit er altijd in met Airbags. En ja, dat is wel het risico. Maar dat geeft vaak wel een kick. Ja, wel zeker. Ja. Dat maakt het spannend, hè? Een deur? Ja. Dat is een lift. Oh, dat is een lift, ja. Oh, dat is een elbow. Oei. Ja, hier zit al de knoppen nog. Een hele oude lift. Ja, dat is een hele oude, ja. Kijk hoe laag die ook is, in principe. Dat zal wel een goedere lift zijn geweest, denk ik, toch? Dat is zo. Toch niet voor een persoon, ik kan die deur niet open. Hoe laag wil de wagen? Kijk, hey, zo. Er is nu een trap in. Dat is een goedere liftje geweest. Kijk hier maar. De lift is niet van uit. Kijk hier. Nou jongens, we zijn binnengekomen. We hebben een echte Urbex locatie gezien. Er staat niks meer in, als een stoel. En je kan je eigenlijk alleen maar een beetje voorstellen hoe het hier vroeger is geweest. Als mensen foto's hebben van toen de tijd toen het nog in gebruik was, zet ze in de comments. We zijn heel erg benieuwd, of een linkje. We vonden het een best leuke locatie. Het was groot, het was interessant om te zien. Ze hadden een zwembad, een grote club, ja, een buitenbar. Ik vond het een best leuke locatie en ik hoop jullie ook. En tot de volgende keer.